Mijn naam is Sophie. Ik heb gedurende 5 jaar rechten gestudeerd aan de Universiteit Gent. En nu doe ik een jaar Master in Management aan de Antwerp Management School. Ik heb gekozen om de Master in Management te doen omdat ik met mijn rechtenopleiding een vrij eenzijdige opleiding had gehad. Ik heb heel veel gezien over de juridische aspecten, maar ik miste eigenlijk een economische basis. Daarnaast heb ik ook nooit heel erg geïnteresseerd geweest in rechten aan zich. En wou ik echt iets anders doen en wou ik met veel andere gebieden in contact komen, veel nieuwe raakvlakken krijgen. En ik denk dat daar niets beter voor is dan een jaar Master in Management hier aan de Antwerp Management School. Ik ben eigenlijk bij veel concurrenten gaan kijken, bij andere business schools. En daar heb ik de vraag gekregen van, oké Sophie, oké, maar we zouden het liefst hebben dat je toch de puntenlijst nog eens doorstuurt. Zou eens kunnen bekijken hoe je gescoord hebt vorig jaar. Bij AMS zeiden ze ook, oké Sophie, allemaal goed en wel, maar wie ben jij als persoon? En dat gaan we eerst eens testen, want je moet wel thuis horen hier op deze school. En dat verschil in vraag, die nuance, was zo groot dat ik onmiddellijk mijn keuze heb gemaakt voor AMS. En ik voel ook wel nu dat dat terecht was. Ik denk dat alles vrij praktijkgericht is, waar we echt wel leren om heel veel dingen toepassen in de praktijk. Maar ik denk dat de absolute toegevoegde waarde is dat je samen zit met mensen uit andere richtingen. Heel veel nieuwe invalshoeken en die leren nu echt dingen waar je daarvoor nooit van begonnen zijn. En daardoor leren wij nu naar een probleem kijken vanuit verschillende perspectieven. Terwijl ik hiervoor een heel juridische, analytische kant had. En nu is dat eigenlijk helemaal omgedraaid naar iets anders. En het is een beetje moeilijk, want je bekijkt een probleem op zoveel verschillende manieren. Maar ik denk in het werkveld dat dat wel van pas gaat komen om op zoveel manieren te kunnen toepassen. Ik zou de opleiding aanraden omdat ik zelf helemaal niet wist waar ik goed in was, waar ik niet goed in was. Ik wist eigenlijk ook niet goed wat ik graag deed, wat ik niet graag deed. En na deze opleiding heb ik het gevoel dat ik mijn eigen veel beter ken en dat ik exact weet wat ik wil en wat ik niet wil. En dat ik ook wel de goede kant aan het opgaan ben. Dus voor iedereen die nog een beetje in twijfel is, kom gewoon naar hier en gaat er zoveel sterker uitkomen.